Goedemorgen. Het is inmiddels bewolkt en het ruint al heel licht. En dat is vanmiddag eigenlijk net het geval. We hebben een hele mooie dag met temperaturen van 25 tot 27 graden. En dat weer dan toch weer een warme zomerdag. Nou, als we zeggen naar joen en vannacht, dan hebben we toch wat meer bewolking en dan valt er uit en terug ruim. Misschien dat er echt wel een klap tongenvaart komt in het oosten van Friesland. En daarbij zakken de temperatuur naar 15 of 16 graden. En daarbij zit er een zwakke tot matige zuidwestelijke wind. Ja, ik morgen hebben we toch wat oorzwaar. Het is in ieder geval in de middag zo dat er nog een soort bewolking vaak komt. Misschien ook wel wat delslag in de vorm van ruimwetter of een enkele klap tongen nog in het oosten van Friesland. Het ziet er wel uit dat wij in de rim van de dag beter waar krijgen. Dan komt de zin te vast in. En dan kan de temperatuur nog wel best wel redelijk oprennen. Maar het wordt net meer zo heet als de oude dagen. 22 graden in het waardgebied en 24 in het zuidoosten van Friesland. En daarbij hebben we morgen een zwakke tot matige wind. En die komt uit het westen en het noordwesten. En dan ben je wel vertrouwen op het vooruitzicht voor de komende dagen. Dan hebben we vreed een mat eerstelijke wind, die is matig. En daarbij hebben we toch uit en terug de zinnen erbij, maar ook kans op buien. En het ziet er nu dat de temperatuur komt te lezen onder bij de 21 graden. Dus wat ik al zei aan het begin, de temperatuur die gaan wat naar beneden en we kunnen even bijkomen. Sneun en snijden, dan zat het nou steeds waarschijnlijk droog waar, of heeg uit een enkele bui op sneun. En de temperatuur erbij staan 20 graden, of 21 op sommige plakken. En de wind is erbij matig en betekent vrij krachtig, windkracht 5 in het waardgebied. En die komt uit het noordwesten. Ja, voorlopig even geen tropische temperaturen, maar toch een noffelijk jong verder nog. Ontjen.